Het telecommunicatiebedrijf Suriname Telesur heeft vanmorgen de districtscommissarissen van Suriname geïnformeerd over het Telesur Nationaal Breedbandproject. De DC's hebben meer informatie over het FTTH, oftewel het Fiber to the Home project gekregen. Dit houdt in het vervangen van de koperen telefoonleidingen door glasvezel en wel tot aan de woningen. Volgens Dorik Ramlakan, onderdirecteur technisch onderdirectoraat van Telesur, is het belangrijk dat de DC's weten wat het telecombedrijf de afgelopen 2 jaar heeft gedaan in de gebieden, wat reeds is opgeleverd en wat zij kunnen verwachten de komende periode. Wij hebben in tussentijd, heeft hij sowieso via de media vernomen, delen van het project afgeleverd. Het CCT-project is afgerond in Paramaribo. We hebben de FTTC-projecten afgerond en we hebben vele klanten gemigreerd. We praten over 68.000 klanten die reeds gemigreerd zijn op nieuwe infrastructuur. En we hebben reeds 300 camera's van CCT die actief zijn. We gaan nu een volgende fase in van het project, waarbij we sowieso u willen informeren van wat we zullen doen. We zullen nu starten met klantaansluitingen, waarbij de DC's geïnformeerd moeten zijn wat zal gebeuren in hun gebieden. We zullen klanten aansluiten, we zullen langs de klanten heen gaan, we zullen in de straten werken, waarbij heel veel gewerkt zal worden, voornamelijk in de districten Paramaribo, Wanica, Kommerwijnen. Dat zijn de gebieden waar voornamelijk veel in het veld gewerkt zal worden. En de andere districten zullen ook gewerkt worden. Janus Asraf, manager Corporate Communications, heeft een presentatie gehouden over de e-Suriname visie van Telesur. Asraf zegt dat Telesur de opdracht heeft gekregen om ervoor te zorgen dat heel Suriname toegang heeft tot goede telecommunicatieverbindingen. Melvin Cariodrono, project manager van het FTTH-project, heeft verder uitleg gegeven aan de DC's over de aanleg van het glasvezelinfrastructuur van Telesur in de verschillende gebieden. Omdat voor ons het hoofddoel is om Suriname vooruit te brengen. De e-Suriname-visie houdt dus in dat Telesur staat aan de spil, en dat, dat is ons Telesur-kantoortje, blauw-geel. Telesur staat eigenlijk als spil rondom de ontwikkeling van de digitale diensten in Suriname, het digitaal netwerk, digitale services. We zijn in 2017 gestart met de eerste fase van het opzetten van het netwerk. En we hebben dat opgeleverd in oktober 2018. We zijn daarna gelijk gestart met een tweede fase van het netwerk opzetten. En dat is dus eigenlijk waar ik vandaag over wil vertellen. Tweede fase van het netwerk, opzetten van het netwerk, houdt in dus dat we in 23 deelgebieden van Suriname infrastructuur zullen aanleggen. Deze deelgebieden zijn zo'n beetje in de districten Paramaribo, Wanica, Kommerwijnen, een deel van Saramaka, maar ook een deel in Nikeri. Melvin Cariodrono, manager van het FTTH-project, en daarvoor Janus Asraf, manager Corporate Communications van Telesur. Zij hebben vanmorgen presentaties gehouden voor de districtscommissarissen over e-Suriname-visie en het glasvezel-infrastructuur van Telesur. De presentatie is gehouden in het Courtyard by Marriott Hotel.